Je kan niet van je zin niet. Maar wat? Stop met een beetje. Stop met een beetje. Stop met een beetje, laat ons uit waar. Kom, vertel. Vertel het voor mij. Maar wat? Nee, niet daar niet. Je kan je deze afhören vast niet. Nee, dit is voor jou niet. Dit is voor jou niet. Nee, maar dit is niet. Nee. Nee, dit is voor jou daar niet. Laat hem maar los. Wat dat? Kom. Waar gaat hij nou weer? Dan liep hij stop bij de beetje. Hij is stil. Stil. Hij is stil. Maar wat dan? Het is jouw werkie. Wat zijn? Wat zijn? Wijs. Wijs. Oh, dank je. Oh. Likkie. Zing een likkie. Dans. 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 Oh, Vita. Hallo. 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 Hi. Vita. Dat is voor Arabella. Hier zo. Hier zo. Dat is voor jou. Dat is voor jou. Dat is voor jou. Dank je. Dank je.